Globachem is ons eigen bedrijf. We zijn 13 jaar geleden gestart en we zijn actief in generieke gewasbeschermingsmiddelen. Dus gewasbeschermingsmiddelen in de volksmond noemen ze die sproeistoffen. Gewasbeschermingsmiddelen zijn producten voor land- en tuinbouw die gebruikt worden om onder andere schimmels en insecten te bestrijden, waardoor we dus gezonde producten op ons bord kunnen krijgen. Gewasbeschermingsmiddelen helpen om de ecologische voetafdruk te verminderen. Want als je geen gewasbeschermingsmiddelen had, dan zouden we eigenlijk dubbel zoveel oppervlakte nodig hebben als dat we nu gebruiken voor de landbouw. 90% van onze omzet wordt geëxporteerd. België is maar een klein landje, dus wij zoeken de grote markten op. Voor ons is dat vooral Europa. De grote markten, Engeland, Frankrijk, Duitsland, Polen. België is gewoon te klein, we zijn verplicht om verder te gaan. Voor onze producten hebben wij zware investeringen nodig naar toelatingsdossiers en die alleen te recupereren in België is gewoon onmogelijk. Wetgeving is voor ons altijd een belangrijke drempel. Daarmee zoeken we ook een beetje landen buiten Europa om minder afhankelijk te worden van Europa. Brazilië is onze markt waar we ook in de toekomst op focussen. Voor ons een belangrijke innovatietak naar de ontwikkeling toe is de behandeling van zaden. Zowel tegen schimmels als tegen insecten. Door behandeling van zaden kunnen we vroeger in het gewasbeschermingsproces ingrijpen en zo de impact van ziektes verminderen.